beste mensen. We zijn onderweg naar Ridderkerk en we gaan naar een Van der Valk. Van der Valk, Ridderkerk. Tot zo. Binnen. Weer een Van der Valk kamer. Het ziet er weer heel mooi uit. TV, koffie en thee faciliteiten. Het is een Nespresso. Een tablet. Kun je je tafel mee reserveren. Grappig, hè? Ja. Ja. Stoel. Allemaal streepjes, hè? Mm-hmm. Twee bedden. We konden een upgrade doen met dat je een tweepersoonsbed krijgt, maar dat king size zou je dan krijgen. Is dan €20 meer. Ja. Nou, kast eruit. Kluisje. Haardroger. Extra kussen. Genoeg hangertjes. Ja, een koelkast. Kijk. Nou, zullen we de badkamer even checken? Twee persoons. Pad denk ik, nou net. Nou, kunnen wij best wel met z'n tweeën in, hoor. Volgens mij. Nee, het is geen bubbelbad. Nee, geen bubbelbad. Mooi. Een leuke kraner zijn het. Zijn dat glaasjes? Nee, met plastic. Een inloopdouche. Ja, bij jou is alles een inloopdouche. Nee, ik dacht het toch inloop, joh. Mooi hoor. Netjes. Schoon. Dat is ook jouw vaste tekst, hè? Mooi, netjes, schoon. Dat is de Van der Valk, hè? Is wel. Dan kunnen we daar bijna standaard zeggen. Overigens, we worden echt niet gesponsord door Van der Valk, maar we zijn er altijd wel enthousiast over. Hallo, kom prima. Ja, we zijn beroemd, Anita. We staan op tv. Maar... ik wil dit nog even laten zien. Sunshine en een sewing kit. Oh, dit is buiten. Kan je even roken, hè? Oh.
kan je heel ook. Diep. Oh, dat is de trap. Kijk uit. Net van het ontbijt. En dat was wel bijzonder. Anders, hè? Ja, anders. Het was anders als wat we van de Valk gewend zijn. Zo'n luxe sfeer als wat we gewend zijn van de Valk. Ja, maar het ontbijt was weer zeer uitgebreid. We hebben lekker pannenkoek gegeten, eitje gekookt. Gebakken eitjes, omeletjes. Verse honing hadden we zelfs, verse jus d'orange. En alleen de koffie vond ik niet zo lekker, maar dat kan aan mij liggen. En wat ik wel een beetje minder vond, was dat terwijl ik dan nog zat te eten, gingen ze jouw bord al weghalen. Dat vond ik niet zo netjes. Als je aan het eten bent, moeten ze je gewoon niet storen. Ja, overigens, de Bali-medewerker die ons gisteren ontving, was zo ontzettend vriendelijk. Ja, die echt geïnteresseerd. En, heel geïnteresseerd. Dat je niet een van de velen voelt. Ja. Dus dat was wel echt heel top. Echt top, ja. Nou, het hotel, het is een heel bijzonder hotel. Nou, dat heb je al op het filmpje kunnen zien. Een hele aparte bouw. Die fitness, dat was ook wel bijzonder. Dat is gewoon dan beneden in het midden. Dus ja, dat was wel een beetje raar. We hebben ook geen gebruik van gemaakt. We hadden wel sportkleren mee, maar ja, dat vind ik dan niet. Dat voelt dat dan voelt niet zo fijn. Fijn om middenin met je sportkleding. Ja. Nou, we zullen even een foto laten zien hoe het eruit ziet. Dat was een beetje raar, toch? Een beetje raar. Maar het was er wel. Ja. Maar, we zijn nog even gisteren bij de bar ook geweest, hè? Heel sfeervol. Sfeervol. Ja, eigenlijk zoals we wel van de Valk gewend zijn. Ja. Hele sfeervolle lounge-ruimte met, gewoon echt heel mooi. Lekker gedoucht, hè? Zo ook lekker. In bad geweest gisteren. Lekker bad. Ja. Dus. En wij kunnen er met z'n tweeën in. Dus het is groot genoeg voor als je zo groot bent als wij zijn. Dan kun je er met z'n tweeën in. Maar lekker gedoucht, lekker gebadderd. Alleen één dingetje. Meneer van der Valk, wil je ook conditioner voortaan erbij zetten? Want ik heb nu maar een knotje gemaakt, want het was echt een bosje hooi. Omdat er geen conditioner is. Dus dat zou ik wel fijn vinden. Ja. Ja, wat we ook nog even moeten zeggen is dat we gratis later mogen uitchecken. Dus we mogen nu om 12 uur uitchecken. In plaats van 11 uur. Ja, dat is en wel dat heel fijn. Hè? Ja, en dat kwam ook wel door die aardige jongen achter de bar. Het is jammer dat we zijn naam niet weten. Ja, anders hadden we hem echt wel een pluim gegeven. Een pluim gegeven. Het uitzicht, dat laten we nu ook even zien. Want gisteravond was het donker, dus hier komt het uitzicht. Het was niet zo heel erg bijzonder, maar dat is nou eenmaal vaak met Van der Valk. Dat staat niet midden in een bos of zo. Dat is meestal langs een weg. Dus, een snelweg, ja. Ja. Nou, eigenlijk kunnen we wel concluderen, denk ik, dat we heel erg tevreden waren. Ja, dus. Dus weer een aanrader. We krijgen van mij een duimpje. Doei. Doei, dat was een beetje raar. Oh. Dus. We kunnen concluderen. Dat we weer, zeer tevreden waren. Zeer tevreden waren. Ja. Van de Valk, toppie. Doeg!